Nou is ja, misschien nog een hè. Elke 10 jongens zitten wij met de bier drinken en denken we, goh, sorry nou eens wat naar je muzieknootje. No. Echt het. Oké, we hebben hoeveel naar muziek hebben we maken? Hier nummer. Oh, we hebben nog niet muziek. Nee, we hebben volgende keer maken. Maar het wordt er hier wat maar die troep zal. Dit is een Friesfest, maar een mooie Engelse titel. Ja, wij kennen Engels. Dit